is de officiële opening van de Shell Wikserdag. Dus, ja. Ik ben een Wikser, kijk ook Shell. En dan ben een echte kerel. Als ze naar mij kijkt, dan kent ze dat toch zeer. 13 juli in Kasteel Limburg voor de derde keer op Ries Shell Wikserdag. Echo 046 TV worden bij en ging kijken wat daar maar los was. De derde internationale Shell Wikserdag. Nou, de binnenkomst was zonder problemen. We hadden QR en we hadden dagkassen, maar QR leep vlekkeloos. Dat hebben we allemaal gescand. Ze zijn allemaal via de goede deur naar binnen gegaan. We hebben de Shell Wikser hymne gezongen. Zongen hier in het volle borst met. En ja, we hebben Jan Canari, dat was al een van de hoogtepunten, is al geweest. Nu is het duo Lisette en Jo bezig, dus ja, de zaal staat op de kop. Het is ongelooflijk weer. Voor de derde keer is het met geen pen te beschrijven wat zich daar binnen allemaal afspeelt. We hebben dus ook de Shell Wikser en Mush van de dag, of van het jaar, mag ik zeggen, van het jaar. Wat zijn de criteria daarvan? Want er zijn natuurlijk een hele hoop Shell Wiksers en Mush. Ja, er zijn er ontzettend veel. Ja, er moest genomineerd genomineerd heet dat geloof ik. En, maar deze was wel heel bijzonder, daar houden zich... heeft zich vorig jaar het logo van de Shell Wikser bij been laten tatoeëren. Dat ik denk, ja, als tegen de Shell Wikser van dit jaar wordt, dan weet ik gedaan meer. Nee, ja, en Sabine is gewoon gek in de kop. En die, ja, ik vond dat wel een goeie muis voor dit jaar. Daarover ik heb minder aanmeldingen voor de muisje, dus die heb ik zelf gekozen. Nou, weet je, ik ken Ton natuurlijk al heel lang. En Ton heeft bij mij op mijn verjaardag gedraaid, wie ik 50 ben geworden in december. En toen zeg ik, Ton, ik wens me niks liever dan op de derde Shell Wikserdag uitgeroepen te werden tot de Shell muis van 2024. Ja, en kijk, hier staat ik dan. Dus ik denk dat dat de rij is waarop we zich heel erg verdelen. En bij dich zit er een ander verhaal aan? Ja, ik zou het eigenlijk niet weten. Maar ik gok dat ik hem door een tatoeage heb. En dat is een beetje per ongeluk gegaan. Van de Shell Wiksers. Ja. Wie bent er erop gekomen om dat te laten zetten? Dat is een recept van genoeg gezelligheid, veel alcohol en veel leuk lu. En dan ben ze hier vorig jaar en dan wordt het aangeboden. En dan ben je, ja, heb ze een afspraak staan. En ik heb er geen moment spijt van gehad. En best ook groot dat ze het geworden bent? Jawel, ik ben ontzettend trots. Ja. Gewoon het echt, gewoon volgende week naar de Zwarte Cross, dan ga ik deze met eer dragen. Want we hebben immer tegen Ton gezegd, we moesten het echt verplaatsen. We zijn immer op de Zwarte Cross, dus dat heeft er ook nog gedaan voor mij. Dus daar ga ik volgende week om. Zeker, absoluut. Waarom is zich naar de Shell Wikserdag gekomen? Ja, dat is eigenlijk wel een heel erg lang verhaal. Een paar jaar geleden, mijn broertje had allemaal kinderen en alles gekregen met zijn vrouw en alles. En ik dacht van weet ze wat, het is allemaal wel een heel erg goed idee. Als ze dan kinderen hebt, dan kent ze eigenlijk ja, opa en oma bellen. En dan neemt ze de kinderen bij opa en oma. Maar ja, ik ga je eigenlijk voor geen kut idee eigenlijk ook dan hermoes. Want ja, ik heb eigenlijk ook helemaal geen vrienden en zo. Ja, en ja, toen was ik op de Marne zit en dan liep een of andere flapjanus met zo'n Shell Wikser. Dus ik dacht zo van, hé Anne, zie je het? En ja, hij zoekt toch wel gaat. Dus dat deed ik dan een beetje lastig over, omdat ik in één keer roes provoceren en zo. En een keer zei hij tegen mij van, weet je wat ze moest doen? Je moest één keer in het jaar, komt ze bij de Shell Wiksers. Het zijn allemaal van diezelfde wozen, die hebben allemaal een pan af, allemaal een rugzakje. En de beste tenminste met gelijke stem, daar hebben ze ook een excuus om dat poet weer even weg te brengen, om eens even lekker af te schakelen. En ja, daarom ben ik eigenlijk hier. Even lekker af te schakelen, even de poet weg, even laten vollopen en eigenlijk heb ik geen reden nodig. Ik ben vroeger altijd naar de WW-band gegaan, of altijd, maar wel eens lekker. En ja, het Shell Wikser, dat was altijd een kreet wat ik eigenlijk ook altijd geroepen heb in mijn ganse leven. En het heeft eigenlijk geen betekenis, maar het heeft ook een onderlinge betekenis, wat ik wel leuk vind. En dat is gewoon lekker een neuzel zijn en lekker gezellig samen gaat een neuzel doen op een zondagmiddag. Ja. Ja, dat gaat niet. Wacht maar met mij, want dit gaat even niet. Nee, want wat is er aan de hand? Het is spannend, hè. Het is ganz spannend. We hebben vele wiksers en musje en alles hebben we er binnen. En dan hebben we straks een kringgesprek. Dan moeten we met iedereen een gesprek doen. En dat vind ik ganz spannend. Ja, want hier zitten de zelenwiksers, hè? Ja.
Ja, ja. Maar dat is kringgesprek en dat is ook de mindset, hè? De mindset, want iedereen wil er naar binnen komen. Dus we hebben aromatherapie gedaan. Klankschalen komen we ook. We hebben ook klankschalen straks. Maar toen iedereen binnenkomt, even dat zwarte eruit, hè? Even de negatieve energie. En dan komt ze hier binnen, positieve energie. En dan heb ik altijd mijn ding bij me, met een geurtje. En dan maak ik iedereen zo, Ruuk. Oh. Heerlijk. Dat is positief. Heerlijk. Positief. Ja, dat was nu geholpen door de... Ja, dat is echt wel nodig hier. Als ze hier in die deur staat, dan moet ze af en toe eens weer bij gestangen. Als ze zus wat er allemaal voorbij komt, die hebben echt serieus een rugzakje. Ja, en dan best het toch wel serieus, moesten ze erop letten. Ook echt, je hebt speciaal zo'n ding voor te scannen ook. Ja, dat ze niks geks met de gekste dingen met naar binnen. Dan komt de collega. Heb je er ook veel te doen gehad dan? Ja. We hebben er verschillende en hebben we al roet gepikt, hè? Zongerkaartjes, valse kaartjes, QR-codes waar gewoon niks van klopte. Kapotte rugzakjes. Ja, en derde hebben we al laten opschrijven bij de zelenwiksters ook, hè? Want er waren een hoop eigenlijk wel zielig voor de jongens. Ja. Dat echt wel veel werk aan is dadelijk. Ja. Er is ook voor het eerst entree, begreep ik. Ja, de hubs op zo'n evenement moest op een gaat. En nemen ze nu op gaat, dus ik wist niet hoeveel dat er komen. En dan mogen er maar 300 in van Igor dus, en van Babette. Dus ja, goed, daar hebben ze maar een kaartje moeten kopen. Een kaartje kostte €2,50, met service kostte €3,64 of zo. Je het niet verlaten, toch? Ja, kent. Ja. Heb zomaar 2 keuzes.